Goeiedag iedereen, te Hulst in de provincie Zeeland. Nog even interessant, een nieuwe update hier. 1 juli 2023, dus midden in de zomer. Ik heb hier nog even een zicht op de binnenstad, maar wel nog even interessant. Hier de vernieuwing van de Havenfort parking. Dus dit hier de traverse. Ik had in de tijd al wat dronevluchten gedaan hier tijdens de werken, maar bon, nog even interessant om de volledige afwerking te zien. Hè. Dus een pracht van een voetpad richting binnenstad. Dus 10 minuten wandelafstand. En dan hier die vernieuwing van de Havenfort parking. Bijzonder mooi. Het winkelcentrum Stationsplein. Het is nog even vroeg, 9 uur. Allee, de supermarkten zijn al open vanaf 8 uur. Dus na enkele uren zijn die parkings hier wel redelijk vol. Dus hier winkelcentrum Stationsplein. En dan aansluiting van de supermarkten de Aldi, Albert Heijn XL, de Jumbo. Op deze locatie heb je ook 100 meter afstand de Lidl. Dan hier Pets Place, Boerenbond, de Karwei Bouwmarkt, de Jisk. En verschillende kleine handelszaken die in het winkelcentrum dus aanwezig zijn. En dan ook ja, de andere kant, dicht bij de Lidl, de Action en ook nog wat kleinere handelszaken. Zo, nu even hier de richting op van de N209, dus even verder N209 met aansluiting van de Belgische grens, minder dan 5 kilometer van dit punt. Ja, er is terug veel wind, de laatste dag is er redelijk veel wind hier in de provincie Zeeland, dus dan spreek ik van de voor de vluchten, ja, meer dan 30 km per uur. Vaak is het ook meer dan 40. Dat is al redelijk veel, dus die windstoten zijn minder gunstig om te vliegen. Nog even leuk, de omvang van deze locatie. Nu ben ik even de richting op van de Action. Aan de rechterkant heb je dus ook het Oud Hulst. Een horecazaak was vroeger ook een treinstation. Er is daar ook een informatiebord aanwezig. Ook wel bijzonder interessant. En dus ook hier voor de kleinste, bijzonder leuk, die opblaasbare speeltuin, laat ons zeggen. En dan hier locatie Action. En hier tussen de Action en de rechterkant dus heb je ook kleine handelszaken. Dus ook wel interessant. Dus hier in de hoek en dan daar ook. Dan nog even mooi hier, de Inhulst. Die staat hier aan de ingang van de stad. Gaat regelmatig ook op wandel. Ik zeg die Inhulst, gebeurt ook dat die op andere locaties staat. Dus wel een groot stuk. En nog een zicht op de binnenstad. Ja, momenteel wel een zachte temperatuur. Licht bewolkt. Dus ja, klassiek wat motregen. Deze hoek vind ik ook altijd bijzonder mooi. Ik ben nu momenteel terug op een iets lagere hoogte omwille van die windstoten. Ja, er zijn ook vele oudere dronevluchten. Ik zeg momenteel is
wel redelijk veel veranderingen geweest. Bij de totale afwerking kan ik feitelijk wel een nieuwe vlucht maken. Een overzicht van alles, alhoewel de Gentse straat, de Winkelstraat is volledig afgewerkt. Ook daar aan de Bierkaai, bioscoop, Hulst. Er zijn natuurlijk wel nog veranderingen. Nieuwe appartementsgebouwen die bijkomen en zo. Dus er is toch wel redelijk veel veranderd nu in de laatste periode. De Van der Maal Stedenweg. Ja, deze kant van Hulst is ook wel het drukste punt op het gebied van dagtoerisme, omwille van al die handelszaken. Ook wel nog een zicht op de binnenstad terug, hier vanaf deze hoek. Dus richting op van de Gentse Poort, Gentse Straat, Winkelstraat dus. Dus hier kan je goed zien op deze luchtbeelden. Dus die winkelstraat in die mooie vernieuwing, ook duidelijk het verschil tussen het voetpad en het wegdek. Dus bijzonder aangenaam ook. Het is ook doorgangsroute voor het verkeer. Dat maakt ook wel, ja, er zijn er geen 10 routes om Hulst binnen te gaan. Dat is natuurlijk de hoofdroute, aansluiting van de Grote Markt en ook van de verschillende woonzones hier van de binnenstad. Dat maakt het natuurlijk ook wel lastig. Iedere keer van, ja, men wil wel een autoluwe zone, de Gentse straat, maar op hetzelfde moment is het probleem nog altijd, je moet ook nog kunnen komen tot je woonzone. Nog prachtige beelden van de binnenstad.